Verschillende organisaties van evenementen nemen de komende dagen maatregels vanwege het warme simmerwaar. Er worden tropische temperaturen verwachten. Zij er bij de Badleheim Skielertocht extra verzwarging voor de deelnemers dat ze wetter en fruit krijgen kunnen. Omwenners onder het parcours willen vragen om deelnemers te voorzien van extra wetter. Frisia Zout uit Haans komt jaarlijks 220.000 ton zout tekort om aan de vraag voldaan te kunnen. De putten in Noordwest-Friesland leveren die neffens harren net genoeg. Het probleem is pas hoe 8 jaar oplost als er onder de Waadzee zout woon worden kan. Want die tijd wordt daarom nog steenzout uit Duitsland aanvierd. Het gaat om meer dan 260 skippen in het jaar die naar de haven komen. De grootste argwaties van inwoners van Verwedderadiel binnen hoenenpoep en hutrieders. Dat blijken uit de veiligheidsmonitor die het houden is onder de inwoners. 15% van de inwoners van Verwedderadiel voelt hem volgens onveilig. Dat is 10% minder dan in Trosnee in Nederland. Een soort jonge skriezen en skriezen aaien in 50 nesten tussen Starum en Wijns binnen opfretten. Bij camera's is vastlijn dat 3 foksen de haatschuldigen binnen. Dat toch blijken uit nijonderzoek in de Zuidermarktpolder en omkrieten. Op het water kan het jongen wat regnen, de wind valt zo wat stil. Morgen is er een soort bewolking, maar de zinnen breekt stadig om meer terug. Het wordt 24 graden.